actie op een ticket. En mijn musician. Ik hier nou, ik ben bij de Pai Hot Spring. En dit is in een natuur nationaal park. Ja, ik ben op deze deur ook bij. Ik ben een keer aan, achterop. En het maakt hier heel mooi wezen. En vooral hoop ik lekker warm. Want het ritje hierheen, het is maasbetijd. Het is vet koud. Vet koud. We binnen er. En het leuke is, dit is dus 23 graden. En dan kiest heger. En dat is dus warmer. En heger wordt het dus heel iets warmer. Dus we gaan hartstikke nooit boven, maar dan kan je het hier zien, dan kan je het in zitten. Maar ik ben beneden. Het is hier zo mooi. Wauw. Het is stil. Ja, in de 14 jaar ik wat vuurwerk of zo. En ik ben hier haast bij de Waterval Mopang. Waterval Mopang. Vlakbij de Mountain Lodge waar ik mijn retreat houden heb. Leuk bedacht. Zo'n leuke tunnel. En dan komen we aan bij de Waterval doen. Het is net makkelijk op Westerse meestal. Want ik ken net rug op steden. Oh, je gelukkig voor. Ja. Hier kan ik me wel even vermoeien. Maar er weer meer, die lees ik gewoon te zinnebaren. Nou, hier vermoeid ik me wel even. Ik ben de Waterval opgeklommen. En dan zie je dat je nog volle meer nog gewoon is. En je nog hegen. En zo'n mooi toerke buiten in het midden. En hij kabbelt hier lekker terug. Kom je nou in hoor. Het is leuk. Dit is ook waarom ik Thailand zo mooi vind. De bultenvlinders. Ze gaan ook de hut voor het eeg, maar oh, zie deze vlinders. Deze is heel mooi. Hij heeft gewoon speciale vormen. En dan al die blauwe, gele, alle orenvlindertjes die er. Het is toch prachtig. En dat zo vlak naast me. Ik ben hier bij een prachtig mooi restaurant. Sunset Viewpoint. En hier met mooi seizoenigum zijn, maar zat je hem zugen? Is dit volgens mij het weer van Smoky Season. Want vorige week zeg ik deze bergen nog echt vet scherp. En nu komt het sinds er nog maar kwalijk terug in. Hè? Ik ga nog 10 dagen ongeveer. Ik hoop dat het nog uit te houden is. Maar ik wil vanmiddag wel waarschuwen dat ik ben nog gezond en ik rook net. Dus als ik dat zou horen voor, kan ik je beter net wijzen in Smoky Season. Het is heel betiet. En het is stierkoud. Maar ik ga direct de sinds opkomstje. Dus ik moet even terugbikkelen. Ik spring van mijn warme bed. In de kleren en stierkoud op een scooter. Vriezend denk ik. En dan hoop ik een hele mooie zinsopkomstje. Ik denk dat ik officieel daar wezen moet. Ja, al die honderden meisjes. Maar ik vind het eigenlijk mooier. We hebben hetzelfde zicht en hier is het lekker rustig. En ik weet net dat je met je op een camera. Maar ik heb miljoenen. One. Trochelkoor. Kuklekuwen. Ja, daar is hij. Oh jongens, het echte zicht is zo veel mooier. Het is heel mooi. Het is veel mooier dan dit zielige filmpje eigenlijk. Yes. Het is in ieder geval een stuk rustiger dan de vorige keer.
Ik ben weer op een canyon. Dat ik mijn tweede dag in Pijik voor het eerst wie. Om de Sint-Oendergang te zien. Maar die heb ik toen net zien, want het weer heel bewolkt. En het is weer boom vol met mensen. En dit is nou veel mooier. Het is helemaal stil. Wat een paardje dek in de gaas nemen in de klautering. En daar. En ik heb toen een foto maken toen ik op dat platform stond. Ja, dat is een risky dingetje. Want toen was donder gewoon van het wethoofd naar beneden. Oké, deze dame die gaat zichzelf een challenge doen. Want ik kom krijg daarbij. En dan heb ik een famke uitklauteren, want ik wil net uit haarzelf rondkomen. En nu rent Petra hier op Blidvoeten. En ik ga dit beklimmen. Blidvoeten, want dat is beter dan slippers zijn ze. En ik heb geen idee hoe ik weer omkom. Dat zien we dan wel weer. Maar oh, dat kwam een keer samen waarom. Nou, dan moet het mooi vallen. Maar de meesten doen deze net. En ik stond echt te twijfelen van... Waarom doe ik dit? Waarom doe ik dit? Want alles met zei Petra, hoeft hij net te bewijzen, Maar uiteraard dacht ik... Petra, deze reis is over uitdagingen. En uit mijn comfortzone. En... I can do it. And I did it. Dus ik zal dit ik wel even. Ik doe nou de camera trouwens uit. Ik wil net deel donderen maar het ding. Let's do this. Oké. Het eerste deel ga ik gaan. Ik ben best wel trots op mezelf. Weet je nou waar ik ben? Ja, hier donder je dus liek naar beneden. En daar ik ongeveer. Hier. Oh ja. Dit is de volgende tricky sticky dat ze zei. Ja. Ik snap hem. Het is vrij tin. Maar dit is niks jongens. Vergeleken met wat ik de rest in mijn leven beleefd heb. I can do dit. Yep. Yes. Deze dame heeft het gewoon niet. Deze dame is helemaal op en down klauteren. En eigenlijk, het stelde weinig voor. Dus eigenlijk vind ik dat wel een compliment van mezelf. Iets wat mijn oren zo moeilijk vinden kan. En ik heb er helemaal geen moeite mee. Toen dacht ik, yeah. Goed voor mezelf trouwens. Heerlijk. En ik heb genoten. We hebben weer vet mooie foto's maken, want er waren toevallig nog 2 jongens. Dus de meeste jongens die door het wol, de vrouwen die bleven hier wachten zien. Power vrouwtje. En ja, ze namen me even zelf een schouderklapje aan. En die jongens die zijn, oh ja, ik zei van ja, ik was misschien een foto van me maken hier. Mooi helemaal op het laatste puntje van de klif staan. Net naar beneden gaan. En ja, toen hebben we een hele fotoshoot van maken, want ja, die jongens die woonden toen ik wel een hele mooie foto. Dus nou ja, dat zeg ik dus misschien hoe dat worden is. Maar deze dame is trots op zichzelf. Yes! Wat een wereld. Wat een wereld.
dat is hier onhand, die hele reis al. Oh ja, meestal langs de diek, want er is dus een monnik die zegent iedereen stik voor stik. En overal politie en een begeleiding en weet ik veel wat. Hè. Heel interessant. Oké, jongens, dit is toch amazing. De hele tijd dat ik ried, heb ik dit soort uitzichten. En al je verschillend en al je zo verschrikkelijk mooi. En ik dacht, ik ga net de hele tijd stilstaan en filmen. En dat ging ik net wel. Het liefst zie ik alles om zien wat ik al je was. Maar voor deze moest ik toch even stappen. Ik denk even een keer stappen. Het is zo mooi. En echt weer, het is nog 100 keer mooier dan de camera ziet. Het is prachtig hier. Het is prachtig. Met de kappen bijhouden. Voor het rieden. Want die is aardig, nou ja, miljoenen slingerbochten. Maar kappen bijhouden en genieten van dit zeg. Het even deuren. Maar ik ben eindelijk gegaan bij het klooster. En als je wil hier, hè. Over 200 meter. Ga rechtdoor. Ik weet het net zeker, maar het zou kennen. Dat dit het begin is van Smoky Season. Ik zie nog van alles. Alleen nog de lucht is potdicht. Je straalt je zinnen. Het is leek ik best wel koud. En het is gewoon echt helemaal potdicht. Ik heb toevallig juist een filmpje gezien van iemand, een foto van iemand die het van heel in de verte van een viewer die zou het te starten. Nou, dat zei ze vaker en dan zei ze, ja, het valt nog mooi, dat is nog maar niks. Ik ben benieuwd, ik heb echt geen idee. Ik heb nog een week, precies hoe door de week ging ik voort. En ik hoop dat ik deze week nog gewoon veilig ademen kan. Als het nu of snel is, dan vind ik het prima, want dan heb ik het tenminste niet beleefd. Maar als ik de verhalen hier maar als het echt Smoky Season is, dan sta ik 3 meter verder naar een kant als het ware. Sinds maar het huis van de buurman je net misschien. Dus dan kan je wel hier zelf inschatten wat dat voor gezondheid voor uw lichaam is en uw longen. De binnen zulke mensen die blijven hier gewoon, die zijn hier, klaar. Maar dan ben ik een heel soort die dus dan wel echt voortgaan. En ik heb eerst toevallig in je verhaal die zei, ja, ik krijg ook een longontsteking als ik je bleef, dus die vertrekt sowieso. Nou ja, we zullen zien. Ik ben hier op een vet mooi plakje en origineel, want hier is nog nooit iemand geweest, dat weet ik zeker. In ieder geval net in Nederland. Ik ben bij Suvatus, dus. En dit is een van zijn hokjes in de achtertuin. Maar daar is zijn huis. Daar ben het hij. En dit is gewoon zijn hele achtertuin. En ik daar achter de BM is nog een stuk langer van hem. En wat wij nu hier binnen, ja echt super cool. Ik maak naast een foto van hoe het er helemaal uitziet. Maar
Ik ben hier hè, in de BM-hut. Die hij dus zelf bouwt heeft. En daar zit hij moeten spelen. Dit is toch machtig jongens. Dit is toch machtig. Ready for the video? Yeah. And then about 20 years ago, I was on television. Girls. Very attractive. Hey, I didn't really want to be doing this. Je hebt misschien eens genoeg van dit soort filmpjes van mij. Maar ik wil je zo gelukkig van. Die kei herinner je wat in om. Voilà, rond spit. In de riesvelden. Het is gewoon krek buitenpij. Het is toch heerlijk. Wat een stilte. Ik ben hier bij Pitaloe. En dat is toevallig een festival wat maandelijks is. En Subat die had het uiteindelijk bedacht. Dus vanmiddag heb ik lekker de Subat in het BM-huis omhangen. En nu gaat hij me mooi naar me heen. En het is een festival met een heel soort kunst. Het is gewoon vrijwillig, donatiebasis, dus hier hing het al je kunst. En onder andere dit schilderij is van Subat. Maar hier hing het van alles. Heel leuk. En ik ben dan maar krijg op elkaar, dus ik weet net precies hoe en wat alles. Maar het is gewoon gezelligheid. Muziek, de hele jongen. En met hapjes en drankjes en iepenkeek krijgen, vuurken. En vooral een heel soort gezelligheid. En een hele goede zangeres momenteel. Nooit. Wat ik samen in gekke bui. Het is 8 uur krijg wist. Ja, we noemen het denk ik. Juist nu ben ik oorhellen om naar het Shambhala Festival te gaan. En normaal gesproken kan ik er heel lang moest stressen. Ik ga nu leren hoe ik naar binnen kan om het antwoord te krijgen. En ik ging. En ik dacht, oh jee, dan heb ik nog maar 12 weken uur om het zuiden te gaan. Dus ik heb al mijn papieren gepakt en ik ben bij het immigratiekantoor. Dus Petra liet haar visum verlengen voor 30 dagen. Let it go. En ik zie het wel. Het komt allemaal goed. Samen weer even een mooi uitzicht. Wat een riesvelden. Helemaal wat leuk. Je rug van mij. Is het wat kei. Lekker te jerkochen. Ik ben enigszins buiten adem. Maar ik heb een hele mooie trap op broen. Om vervolgens bij de White Buddha uit te komen. Ik heb sowieso hier dit uitzicht. Op bij. Dat is toch machtig. Maar aan de andere kant zie ik dat daar pas de White Buddha is. Dus dit is nog maar een
begint zie. En wat ik zag, is dat daar beneden gewoon scooters staan. Dus het pak alleen wat ik nou de boven klauteren ben. Hier kan ik gewoon met de scooter doen kennen. En dan naar de White Buddha. Omdat ik zeg, vind ik het wel heel wat dat ik in hele winkel in ben. Want ik dacht de hele tijd, oké, prima. Ik zie hem heel goed te vieren, ik vind het wel heilig. Ik kon er net per se in. Dus ik ga nou aardig wat beweging gaan. En ik geniet van het uitzicht. En dan weet ik het los dat ik daar nog per se heen meer in moet. Ik doe het gewoon net. Heerlijk. Ik doe het gewoon net. Hey, hier zie je iets heel bijzonders. Ik zie u te vieren glimmende kei. Ik denk dat kent er net. Best van plastic deze bewegen. Maar nu stink ik dichterbij en ik ben namelijk een beetje verdwaald. Dus dit is eigenlijk waar niemand komt, maar we hebben eigenlijk zien hoe mooi dit is. Hoe mooi dit weer. Oh, wauw. Hoe veel niet zo hutjes tussenin en... Nou ja, het is te vier voor hier om te zien, denk ik, maar dan ben ik meestal aan het werk. Maar deze glimmende kei, die binnen dus gewoon echt glimmend van de blubber. En deze hiervoor is gewoon helemaal totaal blubber. En ik denk ook zijn dat ze dat hier of zo die hebben. Of zie ik net zo'n dikke berg blubber hier. Maar ik vind het wel heel grappig uitzien. Want ze binnen dus pikzwart. En ze glimmen alsof ze dus echt van plastic winnen. Ik denk om het in de hitte te kennen of zo. Ze binnen zeikdroogwierd en blubberig. En dus echt pikzwart. Want hier in de tuin, pak ik er mee, binnen alle je kei. Okay, living Earth Farm. Die jij hier net, die ben ergens uitbrutst. The cows are back. De cows are back. Ze zijn overal en ergens. You know, I try, but it keeps coming. I'll try again, okay? Machtig, I try machtig. to send you again. Can you leave it somewhere and I can pick Ik weet it niet up? dat ze hier zo tussen vrij binnen, maar om er naartoe te gaan, maar ze hebben in de gaten. Zus, ze zitten wel in een touwtje. No, office. Okay. Ze zitten wel in een touwtje. Maar ze binnen uitbrutsen. Okay. Ha! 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 That means you too, buddy. Get! Ha! I don't have my shoes on. No, you have to watch where you walk because they shit already in your garden. Ha! I need to get my shoes. Het verhaal heeft nog even een vervolg. Want de kei ben alweer in een stukje lang. We zijn er een paar keer achterom geweest. En ondertussen hebben we het hek even gefixt. Dat we in ieder geval het aan beide kanten van de BM-knoop, dat ze in ieder geval er net weer komen kunnen. Er zit geen stroom op. Maar met onze boeren creatieve brein hebben we het op deze manier gefixt. Dus in ieder geval voorlopig even uit de tuin blijven. Ja, het is de sneeuwsmerken weer. En aangezien het hier heel droog is en ze willen wel dat de boel hier een beetje groeien beeld, komt de brandweer eigenlijk en die sproeit de boel hier weer. En het is hier een groot feest voor de bijen uiteraard. The kitchen before. You have enough stuff. Deze kant weer wel een beetje begoen.
Ik wil even wat met hem delen. Ik zit hier maar op snel te midden. Maar dit is de beste jongens. En ik zal direct even stil wezen, want je krijgt ongeveer mooi werk de hele tijd naar de luisteren. Hallo mama. สวัสดีครับสวัสดีครับ Ze hebben een mooi gesprek niet hij en ik snap er helemaal geen reet van. Maar het is wel gezellig. En ik probeer er iets van te verstaan. Maar ze zijn er ook stil van, want ik denk dat ze mij proberen te begrijpen. Maar om je even een stukje bij te nemen, in die snuit te อ่า nemen. น่าดันนี่นี่ En deze jongen trouwens in naast mij, het lijkt alsof hij een sjaal om heeft. Maar hij heeft zijn hier om hem heen. En zijn hier gaat werkelijk tot zijn koeten. ร้องโคตร Dat is heel bijzonder. En de rest van zijn ก็ hier ไป uit op เล่น zijn อยู่ที่ schoot. ไอ้นี่ไงเล่นในร้านไอ้ป้องไงเขาก็ไปร้านไอ้ป้องอยู่เรื่อย Dat is mijn snuit te midden, jongen. Even. Even zien laten hoe het Thailand heel snel verloren is sinds dat de wiet legaal is geworden. Is er echt op elk hoekje om de 15 meter is er wietenkeep. En er binnen complete winkels, binnen standsies. Hier is bijvoorbeeld eentje, Sweet Time. Hierin, daarin. Daar hebben we een wietwinkeltje. Het zit er vol mooi. En nou, dit is net zo vol, maar er binnen ik gewoon, nou ja, tieners die standjes hebben maar dit te keep. Oh ja, en de planten die binnen overal nergens. There is trouble.